last time Vorige keer we studied hebben we gestudeerd about the origin of Satan, over de origine van Satan, zijn afkomst, where he came from. waar hij vandaan kwam. And we found out We zijn erachter gekomen that he wasn't Satan. dat hij niet Satan was. He was a good angel. Hij was een goede engel. His name was Lucifer. Zijn naam was Lucifer. He was a light bearer. Hij was een lichtdrager. He was one of the cherubs. Hij was een van de cherubs That moves with the presence of God. die bewogen met de tegenwoordigheid van God. That were close to God. Die dicht bij God waren. And we studied last time. En we hebben vorige keer bestudeerd. Because he sinned Omdat hij zond. as a result of pride. Hij zondigde vanwege trots. He said, I will. Hij zei, ik zal. See, pride Trots is the only thing that will bring you down like that. is datgene wat u naar beneden haalt. Zo ineens. Within no time. Especially when God starts using you with it. Speciaal als God u een beetje gebruikt. And you think En nu denkt u you are something. dat u iets bent. He laughs. Hij lacht. Now, if somebody gives you a gift, Als iemand u een cadeau geeft, he gives you a gift. dan geeft u een cadeau. God gives you a gift. God geeft u een The cadeau. gift came from him. Cadeau komt van Don't hem. you think he knows how the gift functions better than you? Denkt u niet dat hij beter weet hoe het cadeau I have functioneert? another question. Ik heb een andere vraag. Why is it that every time when you grow, you discover a bit of the gift you have? Waarom is het elke keer als je groeit dat u een beetje ontdekt van de gaves die u heeft? So you see, they can use you a bit in healing. Dus ze kunnen u een beetje in There geneesmiddelen are more gebruiken. things that you still need to know. Maar er zijn nog heel veel dingen die u moet leren. So we now be careful about pride. Dus ik ben heel voorzichtig met trots. The Bible says, De Bijbel zegt, pride trots caused Satan to be cast down. zorgt ervoor dat Satan viel. He was cast down. Hij was nedergeworpen. Isaiah 14. Jesaja 14. And Revelation chapter 12 verse 4. Get there, we're going to start there. Today I want to talk about the activities of Satan and his sphere of influence. Hallelujah. En we gaan starten bij Openbaringen 12, vers 4. We gaan het hebben over de invloed van Satan en zijn activiteiten. His strategies. Zijn strategieën. Tell somebody his strategy. Zijn strategieën. How many of you will always know the strategy of somebody? Wie wil altijd de strategie van iemand weten? Good. His tail swept across the sky and dragged down a third of the stars. Say angels. And flung them to the earth. And the dragon stationed himself in front of the woman. Well, let's stop in the first verse. We saw that when Satan was overcome in the heaven, En toen Satan was overwonnen in de hemel, what did he do? wat deed hij? He influenced 1/3 of the angels. Hij beïnvloedde 1/3 van de engelenscharen. And he pulled them down on earth. En hij heeft ze meegenomen naar de aarde. These angels are demons. Deze engelen werden nu demonen. Now we should not confuse these angels with the angels that were cast into the bottomless pit. En we moeten niet in de war komen met de engelen die in de bodemloze put werden geworpen. There were angels that looked down on the earth. Er waren engelen die naar beneden keken. Op And they aarde. saw the daughters of men and they slept with them. How many of you read that? En ze zagen de dochters van de mensen en ze sliepen met hen.
Now, those angels were sent into the pits, the bottomless pit. They are not on there, they are chained. There's somebody, they are chained. Maar die engelen werden in de bodemloze put gegooid. En ze zijn geboeid. They are there. Ze zijn daar. When you check the book of 2 Peter, Wanneer je naar het boek van 2 Petrus kijkt. I think, if I am very, very right, let me give you the precise scripture. 2 Peter, chapter 2, verse 4. Or chapter 4, verse 2. Somebody put it on the board for me, please. Chapter 4, verse 2. Am I right? Or is the Holy Ghost right? Is it there? But God did not even tell angels that sin. Chapter 2, verse 4. But cast them into hell. There's somebody the bottomless pit. So these are not the angels I'm talking about. And Jude 6 also spoke about them. Jude 6. En dit zijn niet de engelen die dus waar ik het over heb. Now I'm talking about 1/3 of the angels in heaven. 1/3 van de engelen in de hemel. That were under the domain of Satan. Die onder het domein van Satan waren. And he influenced them. En hij beïnvloedde hen. And drew them down. En bracht ze naar beneden. They have become demon spirits. En ze zijn demonische geesten geworden. That are walking against the children of God. Die tegen de kinderen van God opkwamen. Hallelujah. Now the Bible says in Revelation, verse 12, verse 10. En de Bijbel zegt in dezelfde Openbaring 12, vers 10. Then I heard a strong loud voice in heaven saying, now it is come, the salvation and the power and the kingdom, the dominion of the reign of our God, and the power, the sovereignty, the authority of his Christ, the Messiah, for the accuser of the brethren. So one of the name of Satan is accuser. Tell somebody accuser. So when somebody is accusing you, who is accusing you? So right beside your book, Satan is the accuser. En Satan is de aanklager. En dus schrijf op in uw schrift dat hij aanklaagt. Dus als iemand u aanklaagt, the reason why Satan. we are not offensive. En de reden waarom we niet in de aanval gaan, In our warfare, in onze oorlogsvoering, because we are not quick is omdat we niet snel to genoeg know zijn when it's talking. om te weten wie er praat. So we focus Dus we zijn gefocust on the vessel talking, op degene die spreekt. but we don't focus on the entity, the ruling power, using that vessel to talk. Maar we kunnen niet zien dat er een entiteit achter zit die persoon zal laten praten. Is somebody getting? Hoort iemand dat? And it's so funny that your mind has been trained En het is zo grappig dat je verstand getraind is to see people om mensen te zien, talk, te praten. but your mind has not been trained to see beyond people. Maar je verstand is niet getraind om boven mensen uit te zien. So the Bible calls him the accuser. Dus de Bijbel noemt hem de aanklager Of our brethren. van onze broeders. He who keeps bringing before our God charges against them day and night and has been cast out. Our brethren. The accuser of our brethren. Somebody go to the book of Job. Laten we naar het boek van Job gaan. I'm talking about the activity and the fear of the devil. How he operates his strategies. Hallelujah. En ik heb het over de activiteiten van de duivel, zijn strategieën, hoe hij opereert, zijn vrees. Because we found out that he was cast on the planet Earth. Is that so? Want we zijn Continue from there. Verse 12. What did verse 12 says? En wat zegt vers 12? Dat hij geworpen was op aarde. So one of his name is what? Yeah. So if people are accusing you, who is talking to you? Zeker. Who? Zeker. Okay. Dus als mensen u beschuldigen, wie praat dan? So Satan. who are you gonna buy? En wie moet je dan bidden? Satan. Satan. The reason why I'm teaching you this. De reden waarom ik u dit leer. Many people have missed it. Vele mensen hebben het gemist. We are not shocked.
We are sharp to think, but we are not sharp to discern. We zijn wel scherp om te denken, maar niet scherp om te kunnen onderscheiden. So, therefore be glad, O heavens, you that dwell in them. But woe, oh, the earth and the sea, for the devil has come down to you in fierce anger. Fury, because he knows that he has only a short time left. The Bible did not say the devil knows the time. He doesn't knows the time. En de Bijbel zegt niet dat de duivel weet welke tijd hij nog heeft. If the devil doesn't know the time, that means he is limited. En als de duivel de tijd niet weet, dat betekent dat hij gelimiteerd is. Schrijf het op. He is not all-knowing. Hij is dus niet alwetende. He doesn't have all the information. Hij heeft dus niet alle informatie. Some of the things he knows Sommige dingen die hij weet, is because you make him know. Is omdat u hem dat laat weten. Are you getting this? Hoort u dat? So he is limited. Dus hij is gelimiteerd. He knows his time is short. Hij weet dat zijn tijd kort is. So he want to employ many people. Dus hij wil veel mensen inlijven. To join him in hell. Zodat ze met hem mee kunnen gaan naar de hel. He is the one that accuses you. Hij is degene die u beschuldigt. And causes you to be offended against your brother and sister. En zorgt dat u beledigd bent en beledigd voelt tegen uw broeders en zusters. Are you getting it? Hoort u dat? He is an accuser. Hij is een beschuldiger. That is one of his activities. Hij is een aanklager. He accuses. Hij klaagt aan. Last week, vorige week, I started by telling you that it seems as if the devil is in charge because of the many things that are happening. There is a lie. En het lijkt dat de duivel in controle is vanwege de vele dingen die gebeuren, maar dat is een leugen. So one of his names is an accuser. Dus een van zijn namen is aanklager. And because of that, en vanwege dat, he is furious. Is hij furieus. He is cast out of his position. Hij is uit zijn positie geworpen. And he is looking men to employ to join him to hell. En hij zoekt vele mensen die met hem mee kunnen gaan naar de hel. Job gives us a little bit of clue about him. En Job geeft een beetje een hint. Job 1 verse 6. Job 1 vers 6. Tell somebody the secret of spiritual strength. Het geheim van geestelijke kracht is consecration. Is toewijding. Now you see. Nu ziet u. You can pray everywhere, anytime. Je kan overal altijd bidden. When you know how to block in the spirit. Als u weet hoe u moet in de geest moet gaan. You can be walking and praying. Je kunt wandelen, werken en bidden. Now there was a day when the sons, the angels of God, came to present themselves before the Lord. And Satan, the adversary means somebody that opposes. So write down again, one of the name of the devil is an adversary. Tell somebody. En een van de namen van Satan is tegenstander. An opposition. Tegenstand. Have you been like you are facing an opposition in life? Heb je te maken met tegenstand in je leven? Opposing you, you don't know why. En alsof iets je tegenwerkt en je weet niet wat het is. Have you been there? Hebt u ooit daar geweest? They know. Vandaag weet. You are dealing with the devil. Je hebt te maken met de duivel. He can use the person to oppose you. Hij kan een persoon gebruiken om je tegen te staan. Never you mistake and say this person is opposing you. En nooit moet u in de war zijn om te denken, deze persoon komt tegen me op. He is the one opposing you. Het is Satan die tegenstand biedt door die persoon heen. Are you getting it? So one of his activity. Dus een van zijn He activiteiten. opposes. Hij biedt weerstand. Minus, besides accusing you, he opposes you. Hij biedt tegenstand. That's his job. Dat is zijn taak. Are you getting it?
Hoort u dat? So there was the accuser there to oppose. He was accusing Job. Now, get back to the book of John. Dus de aanklager is daar om tegenstand te bieden. John chapter 14, verse 30. Johannes 13, vers 30. 14, vers 30. Excuses. Teaching you how to pray. You see, some people, they are used to this so much in prayer that they don't think. They just know when they show up, they know what is happening. They just know when they show up, they know what is happening. But when you are too carnal, all what you see is evil. And you can never win a battle when you are too natural. En je kan nooit een strijd winnen als je te vleeselijk bent. Want het enige wat je ziet dan is mensen. Je ziet niet dat het een geestelijk iets is. Are you getting it? Hoort u dat? Verse 30, please. Vers 30, alstublieft. Thank you, Father, my young preacher. One of these days you're going to preach. You're going to preach your best sermon to us. He's the pastor, you don't know. He's the first person that I really saw as a young man that is going to be a pastor. Oh, you don't know. He's a pastor, he's a preacher. So I'm watching and being very careful. Look at it. And now I rebuke the devil. He will not stop that call. Because I saw him preach boldly and radically. And he was preaching holiness. Look at it. And I will not talk with you much more. For the prince, evil jealous, ruler, evil jealous, he's wise. There's somebody he's wise. Nice. So you don't face him with your intelligence. Dus je kunt niet hem overwinnen met je eigen intelligentie. You know these people that just pop out and say the devil is stupid. Tell brother, what do you mean? En al die mensen zeggen, ja, de duivel is dom. Ik weet niet waar je het over hebt. Is he really stupid? Is hij echt zo dom? Do you get what I'm telling you? Begrijp je wel wat ik bedoel? A ruler. Regeren. The Bible calls him a ruler. Regeren. Of the world. A ruler. No, let's go gradually. I will not talk with you much more. For the prince. That word prince gives birth to the word principality. En dat woord prins, dat geeft geboorte aan principaliteit. How many of you say, apply the principality, apply the power? Shut up. Today I want to come down that good. I know the problem is good. Pray like that. That's all. Pray like that. You are right. Het is goed dat je zo bidt. But now understand what you are praying for. Maar we moeten wel ook begrijpen wat je All bidt. this time that we pray like that, were we wrong? No. You were right. But today knowledge is come. Maar vandaag komt kennis. A principality. Een macht, een overheid. Is a state and authority of a prince. Is de staat of een autoriteit van een prins. The Bible says we wrestle not against principalities, powers. And you see, every state governed by a prince has a delegation of power. He delegates power for the people to function. Tell somebody, power. En elke overheid wordt geregeerd door een prins. En die is kracht toebedeeld. And it didn't stop there. En het stopt daar niet. Then it goes further to say, Dan gaat het, rulers of darkness. en dan gaat het verder met heersers der duisternis. Of this world. Van deze That wereld. means he exercises rulership. Dat betekent dat hij heerschappij uitoefent. He rules. Hij heerst. Now we must ask him, so who does he rule? En we moeten ons afvragen over wie heerst hij dan. Then it didn't stop there. Then it moved further to the spiritual wickedness in high places. En dan stopt het daar niet. En dan heeft het over slechte geesten in hogere plaatsen, gewesten, hogere gewesten.
Is somebody getting this? Hoort iemand dit? It is very important Het is heel erg belangrijk that dat wij understand. we begrijpen. We understand this message. Dat we deze boodschap begrijpen. Now actually, En nu eigenlijk, this is the roots of warfare. dit is de wortel van oorlogsvoering. So I'm praying for you that you get it. So you see, Dus ziet u, the Bible calling the praise. Bijbel noemt het praise. How many of you know that when God wants to teach you something, it's like the devil doesn't want you to know it. En hoeveel van u weten dat als de duivel, dat als God u iets wil leren, de duivel niet weet dat je het leert. That's why you must learn. Daarom moet u leren To cost your brain. om te zorgen dat To u learn the things it doesn't want to learn, even though it doesn't like it. om die dingen te leren die je niet leuk vindt om te leren. Are you getting it? Hoort u dat? So look at the book. Dus kijk naar het The woord. Bible calling the praise. De Bijbel noemt hem een prins. The praise Prins means, betekent, and the Bible talk about principalities. We wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. But it started with principality. It means a state and authority of a prince. There's somebody, a prince. een prins. Is talking about the devil. En het heeft over de duivel. It didn't stop there. Go to the book of the Bible call him evil James. En de Bijbel noemt hem een kwade genie. The Bible call him a ruler. En ook een regeerder. So what does he rule? Dus waar regeert hij dan over? He has these fallen angels. Hij heeft die gevallen engelen. They are demon spirits En die zijn demonen geworden. that he rule over them. Waar hij over regeert. He rules over them. Hij regeert over So hen. he rules, and how do they manifest? I'm going to come there today. En hoe You have time. manifesteren ze? They don't manifest the way we see it in church. That is peanuts. We hebben het niet over manifestaties zoals we zien in de kerk. Are you getting it? Hoort u dat? Now look at it. Go to the book of John 16 verse 11. We gaan naar Johannes hoofdstuk 16 vers So we 11. found out he is an accuser. Dus hij is een aanklager. Yes, and he's what? He's smart. That is good. All these people that think they are smart, when God tells them to do something, they use their heads. They use their heads. They use their heads. They use their head. I am laughing at you because you will not go nowhere. En al die mensen maar die hun verstand willen gebruiken, ik lach ze uit, want je gaat nergens heen. De duivel is veel slimmer dan je verstand. That's why the Bible calls him the God of this world system. He is not the God of this world because that is how people are preached. Why should I call the world that it belongs to the devil? It is preached that I'm in the devil's world. No. The world was created for man to live, not for the devil. Do you understand this? En de wereld is niet aan de duivel toebedeeld, maar hij is de God van wereldsystemen. About judgment, because the ruler, evil James priest of this world, Satan, is judged and condemned, and sentence already is passed upon him. So his own judgment is already determined. Dus zijn eigen oordeel staat al vast. So God is not going to judge him, he's already judged. Dus God gaat hem niet oordelen, want hij is al veroordeeld. Now because he's a thief, that is one of his names. Nu, omdat hij een dief is, dat is ook een van zijn. He's a murderer, that is another name. Hij is een moordenaar, daar is ook een van zijn namen. He's a destroyer, that is another name. Hij is een vernietiger, dat is ook een van zijn namen. He comes to take many people to join him to this place. Wil daar vele mensen nemen om hem mee te nemen naar die plaats. And now we can see En nu kunnen we zien most people that come to this place, dat de meeste mensen die op deze plaats komen, they come there by one simple thing called personal deception. en die komen op deze plaats door één ding wat genoemd is misleiding. Most of the time when we say the devil is an accuser, En heel vaak als we zeggen ja, de duivel is een aanklager, you may be asking how. dan vraag je jezelf af hoe. How is he an accuser? Hoe is hij een How aanklager? does he do it? Hoe doet hij He het? walks through people. Hij werkt door mensen heen. The devil needs bodies
to function in. En de duivel heeft lichamen nodig om in te werken. He uses vessels to manifest himself. En hij gebruikt vaten om zichzelf te manifesteren. He's always looking for something to use. Hij gebruikt altijd iets om te kunnen gebruiken. Are you getting this? Hoort u dat? So he's an accuser. 1 Peter 5 verse 8 tells us something. En 1 Petrus 5 vers 8 zegt ons iets. Dus hij is altijd een aanklager. Are we there? 1 Peter 5 verse 8. Take time. 1 Peter. Be well balanced, think with it sober, be vigilant. Be vigilant. Why? Because the devil himself is smart. So they say be vigilant, watch, and watch at all times. For the enemy of yours. You see, the Bible does not say enemies. It says enemy. En er zijn niet vijanden, maar één vijand. One. Eén. The devil roams around like a lion roaring in fierce anger. Why in fierce anger? Because he has just a short time, seeking someone to seize upon and destroy. He has a short time. Hij heeft een korte tijd. He is angry. Hij is boos. So he is trying to employ people to destroy. Dus hij probeert mensen te zoeken om te vernietigen. How does he do it? En hoe doet hij dat? He maneuver through people. En hij manifesteert door mensen heen. The Bible also calls him the prince of the power of the air that walketh in the children of disobedience. En de Bijbel noemt hem ook wel de prins van de lucht. Ephesians 2 verse 2. We kunnen het lezen in Efesiërs 2 vers 2. So I am giving you his names. Dus ik geef u zijn namen door. The devil never laughs. De duivel lacht niet. Even when he laughs, he is angry. Zelfs wanneer hij lacht is hij boos. Have you seen people that give you a hand when they are just waiting this opportunity to take you down? Heeft die mensen nooit de hand gegeven en ze wachten op een mogelijkheid om je naar beneden te halen? We have people like that. Er zijn mensen die zo zijn. You are with somebody that is just looking the least for to point finger. En ze zoeken gewoon het minste ringen om een vinger te wijzen. That is, when you have such an attitude. Wanneer je zo'n houding hebt, Be careful. moet je You voorzichtig may be silently worshiping the devil. Dan mag je voorzichtig wel de duivel aanbidden eigenlijk. Ephesians 2 verse 2. Efesiërs 2 vers 2. In which at one time you walked habitually, you were following the course and the fashion of this world. In which, tell somebody, I'm not like that anymore. We're under the sway of the tendency of this present age, following the prince of the power of the air. You were obedient to and under the control of the demon spirit. And I think that still constantly works in the sons of disobedience. So you see, when you and the man in the world are in conflict, stop blaming them. Stop getting angry with them. You are dealing with the devil. En wanneer u met mensen in de wereld overhoop ligt, dan heeft het niet te maken met de mensen, maar een geest is daarvoor verantwoordelijk. He uses them. Hij gebruikt die mensen to work against you. om tegen u te werken. He uses them as a tool. En hij gebruikt ze als een instrument to work against you. om tegen u te werken. I used to think, En ik dacht altijd, when I read this scripture, toen ik deze Bijbeltekst las, I was thinking, dacht ik always, altijd, that Noah, weet u wat? the man in the world, De man in de wereld doesn't have control. heeft geen controle. So, Dus that's why daarom the devil just uses him like that. gebruikt de duivel hem gewoon zo. Then I found out it's a lie. En toen kwam ik erachter dat dat een leugen is. I found out Ik kwam erachter, it's a lie. het is een leugen. They all have a will of their own. Ze hebben allemaal een eigen wil. Yes, they have the wrong spirit.
En ja, ze hebben de verkeerde geest. but they still have the will. Maar ze hebben nog steeds een wil. And that will gives them the freedom of choice. En die wil geeft hem de vrijheid van keuze. But most of the time, Maar heel vaak, because they are not born again, omdat ze niet wederom geboren zijn, they easily give themselves over geven ze zichzelf heel makkelijk over to the devil aan de duivel. because they are used to his lies. Want ze zijn gewend aan zijn leugens. Are you getting this? Hoort u dat? So we can see Dus we kunnen where the people dat wereldse that don't know him, die hem niet that kennen, are rebellious, die rebels zijn, is because of a demon spirit. is vanwege een demonische geest. So you can call him the chief of rebellion. Dus u kunt hem noemen de opperhoofd van ongehoorzaamheid of rebellie. Are you rebellious? Bent u rebels? Then Dan you are surely fellowshipping with something without knowing. Dan heeft u dus een gemeenschap met een geest waarvan u niet weet. The devil is. De duivel is I didn't write the Bible. Ik heb dat niet geschreven. It is there. Staat er I geschreven. am teaching you about the activity. Ik ben nu aan het uitleggen over de activiteiten. And the fear of Satan, how he operates. En de vrees van Satan, hoe hij opereert. So we can see Dus we kunnen zien. the careless and rebellious and unbelieving who go against the purposes of God. Now go to 2 Corinthians chapter 4 verse 4. En laten we naar 2 Korintiërs 4 vers 4 gaan. I'm giving you his attributes. Ik geef u mee zijn attributen. That's why when you see people that God has trained for warfare, En daarom mensen die getraind worden voor you see them when they see things, wanneer ze dingen zien. you are saying, why are you talking about the thing? Why don't you address this and that? No, the warrior first of all deal with it in the spirit before he talks. En het is niet zo dat je, wanneer je dingen ziet in de geest, dat je daarover praat. Nee, een krijgsheld, die gaat eerst het afrekenen mee in de geest. You deal with things in the spirit before you talk about it. En je dealt eerst met For dingen in the de God of this world geest. system has blinded the unbelievers' minds. He is the one that causes you not to understand the word of God. En hij is daar om ervoor te zorgen dat je het woord van God niet begrijpt. And what does he work with? En waar werkt hij mee? Your minds. Met je verstand. How can you tell somebody the Bible? You tell somebody what God said, the person still gave his opinion. En hoe kan je iemand zeg maar het woord van God geven en die persoon geeft nog steeds zijn mening? Brother, be careful that maybe you are blind. Broeder, wees voorzichtig, want misschien ben je verblind. The first day that the Lord taught me about blindness, De eerste keer dat God me uitlegde over it's blindheid, almost 12 years ago, is bijna 12 jaar vandaag, or 13. 13. I went to a conference, Ik ging naar een conferentie and he said to me, en hij zei tegen mij, close your eyes. die je ogen dicht. Actually, that conference, she was there. En ik was ook op die conferentie. So I saw her Dus ik zag haar, because we met in school. want we hebben elkaar ontmoet op school. So I said, okay, I want to talk to her just to greet. I saw her, she was moving with some, let me call them white people. I think that was her family. En ik was aan het bewegen met een paar blanke I mensen. said, let me go, let me greet. En ik dacht, laat me maar gewoon groeten. The Lord said, no, En hij zei, nee, you're not going to greet nobody. je gaat niemand groeten. He said, I want to teach you something. Ik wil je iets leren. Sit, Zit, close your eyes. sluit je ogen. That is how you're going to attend the service today. Dat is hoe je vandaag de dienst gaat bijwonen. So I close my eyes. Dus ik heb mijn ogen So dicht I'm going gedaan. to teach you how to see. En ik ga je leren hoe je moet zien. So I saw the first time with my eyes closed. Dus voor het eerst zag ik met mijn ogen dicht. That's why Daarom, this natural cognition is good. deze natuurlijk verstand is goed. But there is a spiritual side Maar er is een geestelijke kant that goes beyond your natural cognition. die veel verder gaat dan uw natuurlijk verstand.
And that day, En I die dag received the most profound information. I closed my eyes, then the Lord said, open your eyes now. Go towards this direction. Go meet the person that I am sending you to. En toen zei God van open je ogen en ga deze richting op waar ik je naartoe stuur. And it came to pass. En het kwam uit. The rest, glory to Jesus. The Bible says, the mind, that they should not discern the truth, preventing them from seeing. Light means wisdom. Licht betekent wijsheid. The wisdom of God is foolishness to the world. De wijsheid van God is dwaasheid voor de wereld. God can say speak in tongues. God kan zeggen spreek in tongen. You say I'm in the middle of when people are really going to laugh at me. That is how we want to demonstrate His wisdom. Ja, maar terwijl ik iets ben met wereldse mensen, ja, dat ga ik echt niet doen hoor. Want Reverend Eastwood said, Reverend Eastwood zei, my friend sat on the airplane. Een passagier zat in het vliegtuig With a Jewish man. met een Joodse man. And the Jewish man En de Joodse man was talking to him. sprak met And the hem. friend talked about Jesus. En die vriend sprak over Jezus. The Jewish man was trying to argue. En de Joodse man was aan het argumenteren. The Holy Ghost told the friend, speak in tongues. En toen zei de vriend van spreek in tongen. He started to speak in tongues. Hij begon in tongen. He was speaking Jewish language. En hij sprak Hebreeuws. So he communicated the truth in tongues. Dus hij communiceerde de waarheid in tongen. Within no time. Binnen een korte tijd. Then the man said, hey, wait a minute. Dus zei de man, wacht. Are you Arabic? Ben je Arabisch? He himself did not know what he spoke. Hij zelf wist niet wat hij sprak. Then he said, what you told me now, En wat je nu tegen me you could not know. kon je niet weten. Only God Alleen God can reveal this. kan dit openbaren. And the man En de man opened his heart for Jesus. opende zijn hart voor Jezus. There's somebody wisdom. Wijsheid. There's somebody wisdom. Wijsheid. There's somebody wisdom. Wijsheid. There's somebody wisdom. Wijsheid. That's why we don't deal with the devil with our understanding. Go preach to your colleague and shout. Ga prediken tot je collega, nee, ik ben verlegen. No, they must not know that I'm a Christian. En ze hoeven niet te weten dat ik een christen ben. Strange. Nee. The devil is blinding you. De duivel verblindt u. That is his target. He blinds people. Dat is ook zijn doel. Hij verblindt mensen. That is his activity. Dat is zijn activiteit. He accuses you, Hij beschuldigt u. causes offense, Zorgt voor belediging. sow the seed of division, Zaait verdeeldheid. and he always hides behind people. En hij verschuilt altijd achter mensen. Now, when the Bible tells you, we wrestle not against flesh and blood, Wanneer de Bijbel zegt dat we niet worstelen tegen vlees en but bloed, against principalities and powers. maar tegen machten en overheden. The Bible is not telling you. Dat zegt de Bijbel niet tegen u. It's not telling you that you are dealing with people. Dat u te maken heeft met mensen. He's telling you are dealing with spirits that embody people. Nee, u heeft te maken met geesten die in het lichaam van mensen zijn. For example, Bijvoorbeeld, can I ask you a simple question? kan ik u simpel Why do vragen. you respect the king of the Netherlands? Waarom respecteer je de koning van Nederland? Because he's the king. Who made him the king? Wie heeft hem de koning gemaakt? God. Who? God. God made him the king. Tell somebody people. Tell somebody people. Now who gave him the power? Talk to me. I want to bring you somewhere. Who gave him the power? People. Dus wie heeft hem als koning aangesteld? Who made the decision? Wie heeft de kracht? People. If you check the king very well, En als je kijkt naar de koning, he is just a king in the woman. hij is But he has people that make decisions and he say yes. een koning die naar buiten treedt, maar er zijn andere mensen die beslissingen maken. The people are the power. En de mensen die beslissingen maken, die hebben de kracht. Now you cannot destroy the king. You must first destroy the people.
En u moet eerst die mensen die achter de schermen werken vernietigen. Wilt u de koning naar beneden halen? And you never see the people. You will never meet them maybe till you pass out of the Netherlands. En u zult ze nooit ontmoeten tenzij u, mocht u ook zo. They are the secret weapon of the king. Zijn het geheime wapen van de koning. They are hidden. Zijn verborgen. They are the one that gives him the power. Okay, go. We are standing behind you. En zij zijn degene die hem de kracht geeft van oké, ga maar, we staan achter je. The police officer that goes out in the street. De politieagent. Who gives him the power? Die geeft hem de kracht. The government. De regering. Something invisible. Iets onzichtbaar. Control something visible. Controleert iets zichtbaar. Isn't it amazing that you look at a small badge in somebody's pocket, you respect the person so much. Sometimes you even pass around. You see police car coming, just police car, you are driving. You are you check your speed. You say, no, well, let me reduce it. You saw just police car. Who gave that police officer that power? En wie geeft die politieagenten de macht? Do you see it? Ziet u dat? But above the government is also an invisible power. En boven de regering is ook een onzichtbare macht. That's why the Bible talks about principalities. Daarom heeft de Bijbel het over krachten en machten. Rulers of darkness. Eerst is er duister Of this world. van deze wereld. Witch doctors. Heksen of Voodoo priests. voodoo-priesters. You look at them, you get angry with them. U kijkt naar ze en u wordt boos. But actually you don't need to bother about them. Maar eigenlijk hoeft Just deal with the power that is sitting on them. They will become normal. afrekenen met de macht die hen beheerst. En dan worden ze normaal. Are you getting this? So the devil seeks embodiment. Dus de duivel zoekt een belichaming. He embodies people. Hij belichaamt mensen. And he's always in conflict En hij is altijd in conflict with the children of God that have understood this truth. met de kinderen van God die altijd in deze waarheid leven. That behind every person there is a spirit. Dat achter elke persoon een geest schuilt. Let me show that in your life. Laat het zien in uw leven. The Bible says, ye are of God, little children. Want u bent van God kleine kinderen. 1 John 4 verse 4. En Johannes I 4. have overcome them. En u heeft hen overwonnen. Why? Waarom? Because, Omdat. finish the text for me. Are you preaching in me? Finish the text. Ye are of God, little children, and have overcome them because greater. Is he that is in us than he that is in the world? Why do you overcome? Waarom heeft u overwonnen? Is it because of you? Is vanwege u? No. Nee. Because the highest power is in you. Omdat de grootste kracht is in u. That power is your defense. En die kracht is uw verdediging. That power is your shield. En die kracht is uw schild. That power is what gives you the victory. En die kracht is wat u de overwinning geeft. That power is what causes you to defeat the enemy. En die kracht is wat de vijand moet verslaan. Now in the camp of the enemy, Nu in de kamp van de vijand it's the same. is hetzelfde. The people that have given themselves to the devil. En de mensen die zichzelf hebben overgegeven aan de How duivel. many of you are learning something here? He operates with them the same. Hij opereert met hen hetzelfde. And let me tell you, En laat me u zeggen. the amount of power that can flow through you En de mate van macht, kracht die door u heen kan stromen. depends on Is afhankelijk van your consecration. de toewijding. It's not always in the noise. Dus niet alleen in het geluid. You see, the biggest change that can happen to you En de grootste verandering die kan gebeuren in is je when you come in contact with God Himself. is als je in contact komt met God zelf. In preaching of the word. Als je Pray preekt. a lane of hands, then you go home. When you go home, the thing follow you till you change. Then you make God. Are you getting this? Tell somebody power versus power. Kracht tegen kracht. You hear one word. Je hoort één woord. You go. Ga naar huis. The word haunts you until you change. How many of you have been to that place? En het woord achtervolgt u totdat u verandert. You didn't hear a word. You come in contact with what I call power.
Je bent in contact gekomen met wat ik doe. So they begin to fight with you. Dus het begint met u te vechten. You want to go to the left. U wilt naar You de hear that voice again. Go there. U hoort die stem weer en u past het aan. No. You are dealing with God is dealing with the spirits that are contending with you. En God rekent af met de geesten die met u strijden. And then at the end of the day, En aan het einde van de dag you find yourself vindt u zelf that the things you used to do, dat de dingen die je voorheen deed, you don't do them no more. je doet ze niet meer. That is power. Dat is kracht. Are you getting this? Tell somebody power. Tell somebody power. Kracht. So you see, that invisible power in us Die onzichtbare kracht in ons is what gives the victory. is wat de overwinning geeft. Now God was teaching us Nu God leert aan ons to understand a bit om een beetje te begrijpen how the spirit world operates. hoe de geestelijke wereld opereert. First, they are spirits. Eerst zijn geesten They are looking for bodies to get into. en ze zoeken naar lichamen om in te gaan. Matthew 12 tells us, Matthäus 12 zegt ons, verse 43 to 45. vers 43 tot en met So they 50. have the ability to enter people's body. Dus ze hebben een vermogen om in mensen hun lichaam in And te they can be komen. cast out. En ze kunnen uitgeworpen And worden. they will go to another place. En ze gaan naar een andere They will look plaats. for another body En ze zoeken naar een ander to lichaam enter. om in te gaan. Because demons, Want demonen, till now, tot en met they are still on this planet Earth. zijn steeds op deze aarde. Till Adam's lease runs out. Totdat Adam zijn His generation, the fallen race, runs out. generatie klaar is. So Satan and his demons, they have the right to hear. Dus Satan en zijn demonen hebben het recht om hier te zijn. Are you getting this? Hoort u dat? So we can see Dus we kunnen zien that they enter people's body and they leave. dat ze mensen hun lichaam ingaan en ze gaan weg. They are also capable of controlling people. En ze zijn ook bij macht om mensen te controleren. They can control somebody. Ze kunnen mensen controleren. If they can control somebody, Als ze iemand kunnen they controleren, can train somebody. kunnen ze iemand ook trainen. Whenever you lie, Elke keer wanneer u liegt, and you lie again, en u liegt weer, and you lie again, en u liegt and you weer, lie again, en u liegt the weer, devil is training you. dan traint de duivel u. He is training you. Hij traint And u. before you know, Voordat je het weet, lies telling because part of you. wordt leugens vertellen gewoon onderdeel van u. Because he's a liar. Daar is een leugenaar. And when you lie, Maar wanneer je you liegt, don't feel it anymore. voel je het niet meer. John 8 verse 44. Johannes 8, vers 44. There are people that are always lying. Er zijn mensen die altijd liegen. Oh, when they say something to somebody, they add something extra on it. Ook als mensen They iets say they zeggen, lie. dan voegen ze iets erbij toe. Dat is nog steeds een leugen. When something happens, because you want to make the story nicer than the way it is, you put some sugar, you just lie. En wanneer u een bepaalde geur of kleur erbij wil brengen, dan een beetje jus erop wil gooien, dan liegt u gewoon. In Mark chapter 5, we studied the case of the madman of Gadara, how these demon spirits, they controlled him. Tell somebody Mark chapter 5. En in Marcus 5 kunnen we lezen over de gekke man van Gadara, hoe we kunnen zien hoe die demon hem controleert. Demons can also enter animals En demonen kunnen ook in dieren gaan. and use animals to attack people. En dieren gebruiken om mensen aan te vallen. We saw that We zagen dat in Genesis. in Genesis. Genesis chapter 3. Genesis hoofdstuk 3. We also saw that when Jesus cast out the demon out of the madman of Gadara. En we zagen ook toen Jezus de demon uit de gekke man van Gadara dreef. What happened? Wat gebeurde? The demons begged to be cast into the swines. Toen smeekten de demonen of ze in de zwijnen mochten gaan. Are you getting it? Hoort u dat? So they can control people. Dus ze kunnen mensen controleren. Demons, they recognize the authority of Christ. En demonen herkennen de autoriteit van Christus. James chapter 2 verse 19. Jacobus 2 vers 19. We were in the market and I was showing sunshine about somebody. En ik was op de markt en ik liet aan Susanne iemand zien. And the man did not keep on stopping. I'm going up and down, he keep on saying the same thing. The story is a long story. I was explaining to her why.
Hallelujah. It was somebody that, while we were in those days when I was going to the streets every day from the house, I used to preach opposite to him. So he made cards. Tell somebody cards. En er was een man daar, zeg maar, in Albert Kuip, die ook aan het prediken was op zo'n hoek. En ik was daar en ik kwam daar elke dag en ik predikte ook. In the cards. En op zijn kaart there is a demonic amulet on it. Is een demonische amulet erop. It's his point of contact to people. Staat punt van contact naar mensen. So I chose to do evangelism directly opposite to him. So he was standing there. Hij deed zijn evangelisatie en ik deed mijn eigen evangelisatie tegenover hem expres. So he quit. Dus hij stopte ermee. He changed his position. Hij ging ergens anders staan. He get angry. Hij werd boos. Because I started to stand there, he could not sell those cards anymore. Want ik stond daar en hij kon die kaarten niet meer verkopen. So he began to say the man of Jesus. Dus hij begon te zeggen de man van Jezus. So whenever I come there, he shifts his position. Dus elke keer als hij daar komt, dan moet hij zijn van positie verschuiven. Waarom? He recognized something. Hij ontdekte iets. See, today, tot vandaag. We were doing evangelism 2 days ago. We deden 2 dagen geleden evangelisatie. Is it yesterday? Just as strolling and coming back. I'm just strolling. We zijn wandelen heen en weer. He's there confessing Jesus. En hij zei Jezus, Jezus. Why? Waarom? These people know the difference. Deze mensen weten het verschil. Demons recognize Jesus' authority. En demonen herkennen Jezus' autoriteit. How many of you know the story of the sons of Sceva? Acts 19, verse 15. En hoeveel mensen kennen het verhaal van de zonen van Scevas? Handelingen 18, 19, verse 15. Vers 15. He said, Jesus, I know. Jezus ken ik. Paul, I know. Paulus ken ik. That means demons can know you by your name, and they know that you are serving Christ. Because they say, Jesus, I know. Paul, I know. But who are you? En de boze geest zei, Jezus ken ik. En Paulus ken ik ook. Maar wie bent u? Is somebody getting this? Dus de mannen kunnen u kennen. They are responsible for sicknesses. Ze zijn verantwoordelijk voor ziektes. Demons also, if you open yourself to them, als je jezelf opent voor demonen, they will use you. Gebruiken ze je. Whether you are a Christian, of je nou een christen or bent, you are an unbeliever. of je nou een ongelovige bent. I think I will stop with here today. I will continue this next time. En volgende week ga ik hiermee verder. She's looking at that. We should know. Moeten weten. How many of you have been in your house? You saw rats move like this. Wie van u is ook in een huis geweest waar de ratten of muizen bewegen en het gaat heel snel? Okay. I see very good people here. Oké, niemand heeft dat ooit How meegemaakt. many of you have been in your house and you saw the little fishes? En wie van u heeft ooit zilvervliesjes gezien in zijn huis? They are following something. Ze volgen iets. Something is in the house that nests them. Iets is in het huis wat hun nest. Are you getting it? Wat is dat? Like demons. Die demonen They look for dirty places to hide. zoeken naar vieze plaatsen om in te schuilen. They don't just come in. Ze komen niet zomaar binnen. You open a door somewhere. Jij hebt de deur ergens geopend. So, Dus, can I teach this today? kan ik dit leren? I'm just teaching you the activities. En ik leer alleen maar de activiteiten. Why do you think the devil hates a consecrated person? Waarom They will denk do je, everything to fight him. denk je dat And there's a sister coming to church fornicating, lying, saying she's just in church. Nothing is happening. You can even see her jump to a porch. And then nothing is happening with the sister. Then that is not only the thing. You see her living life. She lives in a villa. Nothing is happening. You sometimes have problems. The sister doesn't have problems. Then you ask God, why? I don't know if you want to know the answer to een this. zuster in de kerk en ze heeft alles voor elkaar, maar ze hoereert, ze doet alles wat ze wil. You know what? Ze woont in de villa
The sister will be taking over, so the devil doesn't need him. He's looking for somebody else. En die zuster behoort de duivel al toe, dus denk je dat de duivel daar moeite voor gaat doen. And you don't even have a porch. En jij hebt niet eens een porch. You don't even have a plane. Je hebt niet eens een vliegtuig. You are under severe attacks. En je staat onder zware aanval. Why? Waarom? Because you are the instrument Want je bent het instrument praying against his works. die bidt tegen zijn werken. And instead of you to know you are in the right place, En in plaats dat je weet dat je op you de begin juiste to complain. And you look at them, en je begint je I pray sister, look at Sophie. Shut. You are not Sophie. jij bent geen Sophie. We copy the wrong things all the time. En we willen altijd de verkeerde dingen kopen. Look at me, Lord. Kijk naar me hier. We do everything in this church. We doen alles in Some churches are not like us. sommige kerken. Don't pray that foolish prayer. Bid niet zo'n dom gebed. Maybe you are the pillar that sustain other churches. Misschien ben je wel die pilaar die andere kerken onderhoudt. We see a lot in the natural. We kijken alleen maar veel in het natuurlijke. Maybe God has made you the pillar that you will build on. En misschien heeft God u wel die pilaar gemaakt waar hij op wil bouwen. So you are dealing with things. Dus heeft te maken. But by the time he's done with you, Maar als hij klaar met u before is, you know all these other churches, voordat je weet al die andere let's now kerken become like an umbrella under your wings and the wings of God. komen nu onder die paraplu So look at something. die God heeft gemaakt. Let's go to Romans, please. Laten we naar Romeinen gaan. And I will show you how to keep them out. Always keep. Tell somebody how to keep them out. How to keep them out. Hoe ze eruit moeten houden. How many of you want to know? Wie van u wil het It's the weten? most simplest thing to do. Het is het meest simpel om te doen. How to keep your house clean. Hoe je huis schoon Some houdt. people, their house is a bit rusted. Sommige mensen hun huis zijn gewoon verroest. Don't allow rust in your house. En je moet ervoor zorgen dat je huis schoon is in plaats van verroest of stoffig. Thank you. Okay. Hallelujah. Go to Romans chapter 6, Romeinen verse 13, and then 14 to 15. vers 13 en 14. Or you people want me to close here, we can take this next week. No. You can take it next week if you want. For me. You see, when I start getting agitated, even around my house, Wanneer ik geïrriteerd raak, zelfs om mijn huis heen. the problem is not my wife. Het probleem is niet mijn vrouw. God needs me. God heeft me nodig. So when she called me, I tell her I don't want to talk. Wanneer ze belt, is dat ik wil niet praten. And she understands. En ze begrijpt het. I think if I do that to a flock in church, she will get angry. Ik denk dat als ik dat zeg tegen een kerklid, dan worden ze boos. So I know. Dus ik weet, She may not know ze weten that I'm niet getting agitated. dat ik geïrriteerd raak. And I'm getting agitated En ik raak because my geïrriteerd. spirit Want mijn is geest yearning for a deeper calling. wil het gehoor geven aan een diepere roep. So during that time, Schud je niet kijken. there is nothing that can keep me. Is er niks wat me kan I houden. just need to be by myself. Ik moet alleen zijn. But she understands. Ze begrijpt het. Sometimes she will say to me, Soms zegt ze this time, Amy, I don't even make a statement. When she just call hello, I say, how are you doing? She notices I'm not talking. She said, let me leave you alone. She said, we'll talk later. This time, see that I don't even talk anymore like before. Now you understand. I'm growing! Now she understands. Hallelujah. Now look at it. Now the Lord has graced her to be my wife. Because if I handle you the way I handle my wife in the house, that's why I'm praying for you all the time. I pray for you. Somebody said there's your wife, you don't need to handle me like your wife. No, you don't need to. That's why she's my wife.
Because it's a training. Sometimes the training is hard. See, my wife never come to me and tell me something, then I tell her you were right. Before I tell her you are right, I first of all examine where she went wrong. Why? Because I expect her to be my best. I will hardly give her compliments. I do that. But I'm careful how I do it so that she will not behind my name. It's a training. So that when people don't praise her tomorrow, she will not be moved. She's already raised like that. Because human beings can praise you today. Thank you. So let's continue. Let me tell someone we are going somewhere. Jesus. So that's what I say to my wife. Thank you, God, for the grace. Hallelujah. Because if I want to bring that system to some of you, you will say, Pastor, you are, what kind of pastor is this? Actually, I'm practicing the Bible. When you treat people in levels, tell somebody in levels. Good. Look at it. Do not continue offering or yielding your bodily members and faculties to sin as instrument tools of wickedness. Now, why do people ever give themselves over to the devil? It's because they have structured their mind on the things on earth. En waarom geven mensen zich niet over aan de duivel? Omdat ze hun verstand hebben gestructureerd hier op aarde. They see things most of the time on the natural level. En ze geven dus zich over juist aan de duivel. Omdat They are carnal in their thinking. ze vleeselijk zijn in hun denken. The Bible says, set your affections on the things that are above. En de Bijbel zegt dat u uw gezindheid moet stellen op de dingen van omhoog. When I talk about the flesh, Als ik het heb over het I'm not vlees, talking about this meat. heb ik het niet over dit vlees. Your faculties, hear what the Bible says. Do not continue offering or yielding your bodily members faculties to sin as instrument, tools of wickedness, but offer and yield yourself to God as though you have been raised from the dead to perpetual life, and your bodily members and faculties to God, presenting them as implements of righteousness. So it is your choice. Tell somebody it's your choice. Dus het is uw keus. So go to verse 14 for me first. En laten we I have samen few minutes. I don't want to hold you up. Next week I'm going to continue here. Tell somebody activities and the fear of Satan. Because you must know his strategies to put him out. Dus je moet weten zijn strategieën om hem eruit te halen. For sin shall not have dominion over you, since you are not under the law as slave, but under grace as subjects to God's favor and mercy. Verse 15. Vers 15. What then are we to conclude? Shall we sin because we live not under the law, but under God's favor and mercy? Certainly not. Verse 16. Do you not know that if you continually surrender yourself to anyone to do his will, you are a slave of him whom you obey? Amen. Whether that be sin, when you say sin, when you see sin, it's talking about one person, Satan. Wanneer je het hebt over zonde, Which leads to death, or to obedience, which leads to righteousness. So it is your choice. het is uw keus. Maybe you have been sleeping. Misschien slaapt u. God tell you to pray. God zegt, ga bidden. You know it alone. God did not tell the pastor first. U weet het zelf. God heeft het niet aan de voorganger. He didn't talk to the pastor. Stop thinking that God will tell everything to the pastor. Houden wij op om te denken dat God alles tegen de pastor zegt. Before your case start coming to the pastor so strong, Voordat uw zaak bij de pastor komt. that means God has been dealing with you and you are still doing your stuff. Dat betekent dat God met u bezig is. Maar u kiest God voor uw is eigen not dingen. about disgracing people. Want God wil zijn mensen niet te schande zetten. So he will tell you, Dus hij zegt tegen u, Cecilia, Cecilia, go pray. ga bidden. Cecilia, you did not read your Bible for some time. Cecilia, je hebt je tijd al in je Bijbel niet gelezen. Every time you are not doing that, Elke keer als je dat niet doet, you are causing the devil to gain stronghold in you. dan zorg je ervoor dat de duivel voet in je krijgt. How many of you read the scripture in the book of
of Matthew 17, verse 21, when the disciples failed to cast out the demon, did Jesus preach to them another sermon? What did he do? Talk to me, Bible students. I talk to you in church. Did he give them a new revelation? Did he tell them because you didn't read the word? What did he tell them? What? Prayer and, in other words, met andere woorden, fasting vasten is the ingredient is het ingrediënt that strengthens dat bekrachtigt your prayer life. That's why you fast. je gebedsleven. Daarom vasten. In short, that is the main reason for fasting. Dat is de hoofdreden om te vasten. Because it takes your eyes Want het haalt je ogen from the natural van de to the natuurlijke supernatural. naar het Let me bovennatuurlijke. talk to you. How many of you were fasting? Wie van u waren aan het Then vasten? you found that you were tired, you were weak. En toen kwam You je had to achter sleep, you get up. dat je moe werd en dat je moet You slapen. read your Bible a little bit, you fall asleep, you get up. Je leest je Bijbel, But weet you je wat je notice van that doet. when you want to pray Maar als je moet bidden and want to deal with something, en je wil met iets it's like afgeven, there was so much power. dan is er heel veel kracht You aanwezig. know what? Weet je waarom? Every time you were doing that, Elke keer als je dat deed, you draw into the presence of God. dan gaat u de tegenwoordigheid van God binnen. You were overwhelmed by that presence. En je wordt overweldigd met die tegenwoordigheid. Your flesh cannot take it. Je vlees kan niet. Sometimes it's too much for your flesh. Soms is het te veel voor je You vlees. see, man of God, that minister, they are so tired, they are drunk. They say, I don't know my body, I cannot. They are really tired. They come in contact with the presence. There's somebody in the presence. En ze komen in contact met de tegenwoordigheid. Wanneer mannen van God aan het bedienen zijn en ze worden overgenomen. Sometimes they are not conscious, but when something touches them, Soms zijn ze somebody niet bewust. touches them, the person gets healed. Soms zijn ze niet eens bewust van. Maar als iets hen aanraakt, worden de mensen genezen. Fasting Vasten manifests God's presence manifesteert Gods tegenwoordigheid on your flesh. op je vlees. So when you are not fasting and praying, Dus als je niet vast en bidt, most of the time, heel vaak, you limit your flesh from walking in power. Because your flesh is the person, the instrument that the devil always uses to gain entrance and to short circuit the power. dan houdt het tegen dat uw vlees verkrachtigd wordt en in contact komt met de kracht van God. Want dan is het vlees dat juist de kracht van God blokkeert. So, the secret Het geheim is prayer and fasting is bidden en vasten and put on the armor of God. en de wapenrusting van God aan te doen. You will always keep the devil out. How many of you read the manna today this morning? En je zal altijd de duivel eruit houden. You need, Je hebt het nodig, because he won't take all of you. want hij wil grip over u nemen. And you know why the body of Christ is so powerful. En weet je waarom het lichaam van Christus zo krachtig is? Staat op. You see, we cannot fail We kunnen niet falen if we are doing the right things. als we de juiste dingen samen doen. Brother Byron, come from. I'm going to close with this illustration. En ik ga Sister straks Shana, come from. So that I have two girls. Two girls. So we have girls. Everybody here, we have girls. Now hold your hands. Nou, handen vast. Come closer to these people. Connect. Tell somebody the body of Christ. Het lichaam van Christus. Why is prayer important? Waarom is gebed belangrijk? This is evangelist. Dit is even gelezen. Pray. Hij bidt. Okay. Oké. Whenever he prays, Elke keer als hij he bidt, releases the presence. dan zet hij de tegenwoordigheid And it's the vrij. presence of God. Dat is de tegenwoordigheid van God. Maybe Daniela is weak Misschien is zus Danielle zwak. and she is sleeping En ze slaapt At that night, she's in die sleeping nacht. in the time of prayer. Ze slaapt in tijden van gebed. because in the spirit En in de geest they are not separated. zijn ze niet They gescheiden. are united. Zijn ze één. So power Dus kracht passes gaat from him van hem to her, naar haar, to her, naar haar, to her. naar hem. It's just like electricity. Het is net als But when elektriciteit. all of them don't pray, Maar wanneer ze allemaal niet bidden, the devil de duivel moves beweegt from him van hem to this, naar hem, to this, naar haar, to that, naar haar. because he fights prayer. Want hij bevecht gebed. That's why when God gets you up at night, Dus wanneer God u wakker maakt in 1 de a.m.,
1 uur s'nachts. Don't look at the clock and say it's too early. Kijk niet naar de klok en zeg het is te vroeg. He will not use you. Hij wil u gebruiken Solve the problem om een probleem op te for a lossen. brother Voor een broeder or a sister of een zuster that the enemy die de vijand is fighting. bevecht. Because in the spirit, Want in de we geest are not separated. zijn we niet We gescheiden. are one body. We zijn één. We are united. We zijn één. So the devil doesn't want us to understand this. En de duivel wil niet dat we dit begrijpen. So he comes. Dus hij komt. He can use Aaron Hij kan Arno to gebruiken accuse Myron. om Maren te beschuldigen. Division. Scheiding. No connection. Geen connectie. Instead of them praying, In plaats van dat ze they bidden, are fighting with one another. vechten ze met elkaar. Use Daniela Hoe heeft Daniela? with this sister Deze zuster. fighting. Ze So vechten. you see, Dus ziet. he used accusation to break connection chains. En hij gebruikt valse beschuldigingen om connecties kapot te maken. If these people Als deze mensen don't recognize it is him, niet herkennen dat het de duivel is, their spiritual force will be broken. dan wordt hun geestelijke kracht. But the moment Daniela said, wait a minute, Maar op het moment dat Daniela zegt, hey, wacht even. you devil, Ja, duivel. how dare you, Hoe durf je? begin to rebuke. En dan begint te bestraffen. You accuse, I rebuke you. Je aanklaagt. I bind you. Ik bind je. Maybe Myron was sleeping. Misschien Maren was Myron got up in the night. Maren wordt s'nachts wakker. Just forgive Aaron. Vergeef Arno. Then he start to pray for Aaron. En begint hij voor Arno te He bidden. said, how did that happen? Hoe is dat gebeurd? Somebody prayed. Iemand heeft gebeden. Unity. Eenheid. So if we are really one Als we echt in één the spirit, in de geest, in prayer, in in gebed, fasting, in the vasten, devil is too small for us. dan is de duivel te klein voor ons. Are you getting this? Hoort dat? That's why he fights unity a lot. En daarom bevecht hij eenheid. And he uses the people you least expect to even attack him. Hey, talk to me op. Because you are the one praying for them. En hij gebruikt de mensen van wie het niet He knows when you stop praying, En hij weet dat je degene bent die voor ze bidt. Want wanneer je stopt met bidden, he's showing up. komt hij. So he calls the both of you, start pointing finger. Can you imagine? Mama and Papa, so beautiful, so handsome. The two of them start fighting with each other. How many years of marriage, Mama and Papa? 43 years. 43. Then they are arguing. En dan maken ze ruzie. What do you think is causing that? En wie heeft dat veroorzaakt? Talk to me. Vraag me naar. And you can be too stupid to say no. Mama, yeah, no, okay. Do your own activity. No, it's not my mind. En je kan Then the two of you don't talk with each other. You go to bed to sleep. One put his face in north winds, and another put his face in south winds, and another in the Jericho winds. Shut up! Hold on! Look at that devil in his face. Say in the name of Jesus, get out! En in plaats dat je ruzie maakt, dat je verblind wordt door die persoon, begint te herkennen dat het duivel is. Niet dat je naar bed gaat, één naar de linkerzijde, één naar de rechterzijde. Maar hou handen vast en begin die duivel te bestraffen in de naam van Jezus. The reason why a true pastor must teach the people to pray is because one day you will be weak. Don't be the one to carry you up. Are you getting what I'm saying? Why? Because you have taught them. Paul came to that place. Paul was beaten to death. The devil used people to beat him up. En waarom het zo belangrijk is als voorganger dat je de mensen leert bidden. Want er zal een dag komen dat je zwak bent en dat de mensen voor je op de bres staan. They beat Paul to death. En zo dat Paulus had ook zo'n moment dat hij tot dodens toe werd He shot, geslagen. he died. Hij stierf. Believers. Gelovigen. Only in Acts 16. Lees het in Handelingen They gathered 16. around Paul. Ze gingen om Paulus heen They staan. began to pray. En ze begonnen te They bidden. began to pray. Ze begonnen te They bidden. began to pray. Ze begonnen te He bidden. came back to life. What if they don't pray? Wat als ze niet hadden gebeden? Peter Petrus was in prison. was in de gevangenis. Who put him there? Wie heeft hem daar gedaan? De duivel. Was Peter with them Was Petrus while they were praying? No. ze aan het bidden waren? In Nee. the natural, In het natuurlijke it seems as if leek het erop. Peter was by himself. Was Petrus But in the spirit, maar in de geest Peter was with the body of Christ. was Petrus met het lichaam. So while they were praying, Dus terwijl ze aan het bidden power was released. werd kracht vrijgezet. Those chains were broken. En die ketenen werden The verbroken. gate was open. En de poort An angel open. coming. Een engel kwam. What if they don't pray? Wat als ze niet hadden gebeden? When you see a church Wanneer je een kerk ziet in slumber, in slaap.
vaststellen. when you declare fasting, Wanneer only